Binnen. Hallo. Hoi, goedemorgen. Goedemorgen, goed. Welkom. Ja, waar een molen is in de regel ook een molenaar. Maar een beroepsmolenaar zoals jij, Koen, die zijn er niet veel, hè? Nee, klopt. Er zijn nog zo'n 50 molens in Nederland die professioneel nog malen, of parttime of fulltime. Ja. En wij malen nog fulltime. Ja. We zijn de enige fulltime windmolen van de provincie. En je bent 22. Ja. Wie verzint er nu om molenaar te worden? Dat is al heel vroeg begonnen. Sinds 2006 loop ik hier al rond als klein ukkie. Oké. Met de toenmalige vrijwillige molenaar. En die is in 2018 gestopt. En in 2020 ben ik hier opnieuw binnengekomen, zeg maar. Oké. Maar dan als molenaar. Ja, dankjewel hè. Succes! Hoi, hoi. Hoi, hoi. Nou ja, dit maak je dus met de molen. Ja, klopt. Wij proberen ook zoveel mogelijk echt zelf te malen. En voornamelijk de tarwe, de speld en de rogge. En het komt ook allemaal uit de streek. We kunnen nog iets zien hoe het werkt dan boven? Jazeker, ik kan zo de stenen even inschakelen. En dan kunnen jullie zien hoe er graan gemalen wordt. De stenen inschakelen. Ja. Dus geen aan-uitknopje? Nee, zo makkelijk is het niet. Oh. We hebben net wat graan erin gegooid. Dat graan dat wordt dus via deze bak en zo wordt dat gedoseerd tussen de stenen. Nou, het graan dat valt in het binnenste van die steen. Het zijn twee stenen. Je hebt een liggende steen en een draaiende steen. En op die stenen zitten allemaal groeven. En die groeven die fungeren eigenlijk als een soort scharen. En het punt waar ze elkaar kruisen verplaatst zich naar buiten toe. En zo komt dat graan dus van het centerpunt, dus hier aan de zijkant. En onderweg wordt het dus eerst gebroken en uiteindelijk uitgewreven tot Ja. volkomen. Hier staan we in de kap. Dus dit kap is echt van de nok van de molen. Ja, en hier begint de aandrijving dus. Ja. Dus je hebt hier de grote wiekenas. Dus dat is alleen al een as van 7000 kilo. Ja. En die draagt het hele wiekenkruis. En daarop zit dus het grote wiel waar de molen mee kunnen stoppen. En die drijft dus via de koningsspil ook nog de stenen aan. En dan kijk ik naar boven. Wat is dat? Het is het smeermiddel. Het is varkensreuzel en het is eigenlijk, inmiddels is het slachtafval. Vroeger was het natuurlijk volop van boter en dergelijke. Ja, alles werd ermee gesmeerd, je deed erin bakken. Deze reuzel is al 1,5 jaar oud, deze hangt te drogen. En dan wordt het heel stijf en dan kun je het heel mooi gebruiken om de lagers van die wiekenas mee te smeren. Nou ja, sommige mensen krijgen een koekje van eigen deeg, maar jij krijgt een koekje zometeen van eigen meel. Ja, dat klopt. Ja. Dat is een van onze bakmixen die wij zelf maken met eigen bloem. Dat is de mulderskoek met havervlokken, rozijnen, speculatiekruiden en dergelijke. Ja. Dus je mag een stukje proeven als je wil. Oké, zeker. Lekker. Gelukkig. En ja, echte mulder drinken koffie, Ja, toch? echte mulders drinken koffie. Proost. Proost.